wacht hier al uren en zij laat me staan. Wat heb je daar nou aan, Maria? Ai, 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 ai. Waar blijft Maria? Zo gaat het nog altijd, ik ben een idioot. Ze neemt me in de boot, Maria. Want iedere keer dat ik weer probeer een afspraakje te versieren, zegt ze ja om mij te plezieren. Maar ze komt niet en dat zijn geen manieren. Ai, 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 ai. Waar blijft Maria? Ik wacht hier al uren en zij laat me staan. Wat heb je daar nou aan, Maria? Ai, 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 ai. Waar blijft Maria? Zo gaat het nog altijd, ik ben een idioot. Ze neemt me in de boot, Maria. En als ik haar vraag, zegt zij ik wil graag. Mijn hart